Yo mensen van PlayVNL, mijn naam is Mick en welkom bij een nieuwe pack opening. Vandaag gaan we 15k pakketjes openen. We gaan er keiveel openen, waarschijnlijk 500k aan stuks. Dat is dus ongeveer, laten we zeggen, 40 van deze 15k packs. Ik heb 5 minuten op dit account staan, dus we kunnen er wel even door met dit account. So let's go, first pack hier van vandaag. Geef alvast dat blauwe duimpje omhoog, dat support me echt om vaker pack openings te doen. En we krijgen hierin... Oké, laat ik jullie gewoon een leuk pack laten zien. En ja, dit is gewoon echt een slechte start. Tweede pack. In deze pakket krijgen we Skip. En Manchukisha op zich. Oh, wat. Dit zijn veel spelers. Kijk hem dan. Kijk, wat is deze discardwaarde? 5810 discardwaarde. Holy shit, mensen. Ik vind Kane wel een goeie. Oké, de pack tactiek. Dat is deel tot neerdrukken en dan zo naar boven. Ja, en dan krijgen we iets goeds. Let maar op. Op 3, 2, 1. Nee, dit is echt gewoon niet goed. Nee. Kom op, IE. Alaba, Skip. Honda. En we hebben al 100k nu geopend. En hopelijk beseft IE na 100k aan packs dat ze iets goeds gaan geven. Mag ik zeggen, what the fuck is dit voor een pack? Is het nou serieus een troll? Want ik open een gouden 15k pack. En ik krijg 1, 2, 3, 4 zilveren in een fucking gouden 15k pakket. What the fuck? Als deze pack slecht is, ga ik met mijn fucking stoel gooien. Doe maar. Yo. Oh, wacht. Nee. Ibarbo is toch wel echt een held. Kijk, ik zei als de speler slecht is, dan ga ik met mijn stoel gooien. Maar Ibarbo is niet slecht, dus ik heb niet het recht om met mijn stoel te kunnen gooien. Om mijn coins. Waarom geef je niet om mijn coins? Waarom, Alaba? Waarom kom jij nou niet tevoorschijn in het pakketje? Kom op. EA trolt mijn hart. Ik was zo... Achteruitgereden. Kijk, op zich, we hebben nu 200k gehoopt. Ik wil jullie wel iets goeds laten zien. Maar mijn gemiddelde pakket ziet er ongeveer zo uit. Laat het even zien, IE. Laat even zien hoe mijn pakketjes zijn op IE. Ja. Philip Lahm. Ja. Die is decent. Philip Lahm. Denk ik. 70k. Yay. 10k. Woehoe. Yes. Woehoe. We hebben een half pakket terugverdiend. High five. Yes. Philip Lahm, ik ben zo blij. Yay. De beste speler tot nu toe. Kunnen we dat twee keer een rij krijgen? Kom op, IE. Nee. Ik ga alweer achteruit zitten. Wacht tot ik een goede pack krijg. Oké, ik voel dat hier een betere pack is dan andere packs. Hebben we gelijk? 3, 2, 1. Bam. Nee, ik heb niet gelijk. Oké. Howard. Howard tot pack. Niet Howard in de pack. Doe maar Suarez of Messi of Ronaldo of... Nee. Oké, we hebben dus nog 3 packs. Laat ik die gewoon aan jullie laten zien. En dan gaan we stoppen met deze pack opening. Dit is de eerste pack. Hierin krijgen we keiveel spelers. Alleen zijn het allemaal shit spelers. Allemaal rot dingen. Allemaal troep. En de laatste pack. Krijgen we hier iets goeds in? Nee. Laten we gewoon nog 100k openen. Laten we nog 100k openen aan packs. En als we daar niks in goed krijgen, dan stop ik. Dan stop ik gewoon echt. Ik ga jullie wel elke pack laten zien. Dus jullie weten niet wanneer ik een goede pack krijg. Dus... voor jullie is het even verrassend als voor mij nu. Of jullie horen nu muziek en dan ben ik echt zo'n let it grow, shape. Dat hoorde je dus nu niet. Maar dit is dus de tweede pack. En we gaan tot de 100k packs openen. We hebben nog 80k dus over aan packs. En dat betekent dat wij daarmee ongeveer 5 pakketjes kunnen openen. Nou, kunnen we gewoon 5 pakketjes. En ik ga geen packs wegknippen. Ik ga ze gewoon allemaal laten zien. Ja, die is op zich wel decent. Voor de rest shit. Maar ja, shit happens. Net zoals deze pakket, die zal ook vaster shit zijn. Ja, kijk mensen, ik open. Heb nu 500k geopend. En dan zeg je, Mick, open dan meer packs. Nee, want ik krijg niks goeds, mensen. Ik krijg niks goeds. En nee, company. Ik krijg iets goeds, mensen. Ik heb maar een fucking company die nog maar 50k waard is. Wat is het leven? Mooi. Yay. Oeh, we hebben company. 50k waard. Yes. En dan zeg je, Mick. Sommige mensen zeggen gewoon, zeg tegen mij, Mick, open je geld niet. Verspil je geld niet aan packs. Doe dat nou niet. Gewoon niet doen. Weet je wat jij moet doen, Mick? Weet je wat jij moet doen? Je moet gewoon een team gaan kopen. Een goed team. Maar ik wacht op het moment dat ik mijn Ronaldo krijg. Of mijn Messi. Maar die komt bijna nooit. We hebben nog 2 packs. 1 laatste pack. Shit.
En dan gaan we hier naar de laatste pack openen. En ja, dan is het einde van de pack opening. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze pack opening. Zo ja, doe dan een blauw duimpje omhoog. Zo niet. Vertel me dan even in de reacties waarom dat niet zo is. Remy is de laatste speler die we krijgen. Abonneer als je dat nog niet hebt gedaan. En dan zeg ik, zoals altijd, laatste mensen. En natuurlijk, tot morgen.